Goedenavond kijkers, welkom bij Scheldemondig TV. Een programma met mensen met passie. Ik heb hier vanavond een hele bijzondere gast bij mij, die de meeste mensen wel kennen. Mag ik u voorstellen? Carlo Ulte. Welkom Carlo, bij Scheldemondig. Jij hebt een passie, iets wat meer is dan een passie. Beschrijf je passie alsjeblieft eens. Ja, zoals de mensen zien hier op tafel, het heeft iets met drummen te maken. Drummen? Ja. Hoe lang doe je dat al, Carlo, dat drummen? Nou, in de voorbereiding zaten we al even te rekenen, maar ik denk toch al dat zal verreweg bijna 55 jaar zijn. 55 jaar? Ja. Nou, dat is al een respectabele leeftijd. Hoe kom je eigenlijk als 55 jaar, even terugrekenen natuurlijk, om als een kleine jongen, want dan ben je dan als een kleine jongen begonnen natuurlijk met trommelen. Hoe kom je daarop? Als ik zeg 55 jaar, ik was een jaar of 12 dat ik begon te drummen, zeg maar. Dat ik echt serieus begon te drummen. Maar trommelen, dat was twee broers van me, die zaten in Apollo. In de drumband, toen had je nog een drumband en een harmonie. Apollo, dat was de fanfare Sluis. Ja, ja, fanfare en Sluis en een drumband. En die hadden thuis een trommel staan. Twee trommels zelfs, in zo'n ijzeren en in een houten met van die klossen, weet je wel, om hem op te spannen. En ja, dat vond ik toch wel interessant. En als ze het even niet in de gaten hadden, dan ging ik stiekem even gaan trommelen natuurlijk. Dat is mooi. Ja. Wat voor leeftijd spreek je dan? Want ja, je spreekt trommelen, drummen. Trommelen en drummen is eigenlijk ook niet hetzelfde natuurlijk. Dat is echt niet hetzelfde. Hey, trommelen is met één trommel, hè? Trommelen is met één trommel en je hebt daar tamboers en die kunnen iets wat ik absoluut niet kan. Die echte goede tamboer, goede trommelaar, nee, dat heb ik nooeen geleerd, dus dat kan ik ook niet. Dus ben je 12 jaar, dan ga je drummen, dus van trommelen ga je naar drummen dan. Ja. Is er ergens een lesgever geweest, muziekschool, inspiratiebron? Eigenlijk meer een inspiratiebron. Sowieso was ik best wel gek op popmuziek in die jaren. Ja, en dan praat je over de jaren 60. Dat is met mijn broers en mijn zussen mee het huis ingekomen, zeg maar. Beatles, de Stones, nou ja, de Britpop voornamelijk. Mijn zussen die waren dan meer van de Nederlandse pop. Maar goed, dat krijg je mee. Als kleuter aan. Beatles, dat werd gedraaid. Ze spaarden dan voor LP'tjes. En dat drummen, dat vond ik toch wel interessant. Ik vond gitaar ook heel interessant. Maar de keuze voor drummen is meer geboren uit armoede. Vanwege het feit dat ik geen muziek kende. Ik kon geen muziek lezen. Amper, ja, do, re, mi, fa, sol en dan had je het ver gehad. En ik had zelf bedacht van, als ik nou leer drummen, daar hoef ik geen notenleer per se voor te kennen. Hè. Een trompet moet je noten leren. Dus dat is eigenlijk een beetje gaan trekken van, ja, als ik iets met muziek wil, iets met popmuziek, dan is dat wel een kans. Ja, we hadden een groot gezin, 6 kinderen thuis. De muziekschool in Oostburg, ja, daar ging een enkeling naartoe in die tijd. Dus ik heb dat eigenlijk nooit gevraagd aan mijn ouders, want ik wist dat dat eigenlijk niet haalbaar was. Ook in praktische zin, ja, hoe moet je het gaan doen op je fietsje, met een drumstel op je rug of zo, ik weet het niet. Had je toen al een drumstel? Het begon. Een buurman van me, die speelde bij Apollo. En ik weet niet hoe oud ik toen was. Ja, ik was net van de lagere school af, denk ik. En we hadden dan een trommeltje thuis natuurlijk, van Apollo. Maar hij had een hele grote basdrum staan. Dat was zo'n pauk waar ze mee op hun buik zo lopen, weet je. Nou, die hadden ze afgedankt. En die mocht ik dan hebben van hem. Dus dat was een ontiegelijk groot. Ja, die was wel zo hoog.
Maar dat maakte mij niet uit. En die had er ook nog een heel oud voetpedaaltje bij. Dus ja, dat radertje. Oh ja, en die had ook nog een heel klein bekketje. Dus dat begon al... Ja, dat begon op de potten en pannen. En pannendeksels, daar was ik een beetje ontgroeid. Dus daar begon ik al een keer op een bezemsteel en op een spijker dat bekketje te hangen. Bassdrum, trommeltje van mijn broer. Maar dan moet je dus op een gegeven moment ook ergens ervaring opdoen. Ja. Waar heb je een beetje ervaring op gedaan? Ik ben een jonge gast, die wil daar naar buiten toe. Je kan op een gegeven moment wat met die trommelstokjes. Waar heb je dan ongeveer je ervaring op gedaan? Dat begon in de brugklas, op Eloy. Daar had je, in die tijd was het heel gebruikelijk dat waren die beatmessen. Heb je dat nog gekend? Een beatmes, dat was jaren 60. Dat is Sint-Eloy hier, hè? Dat was Sint-Eloy. Dat was Pater Smets, die had instrumenten daar staan. Die had een orgeltje, een drumstel, versterkers. En Camille Engels was een grote, forse dirigent uit Brugge. Een klassiek geschoold, met een grote, mooie bruine baard. En die dirigeerde vrij streng het koor op Eloy. En daar was een combo bij. Een drumstel, een paar gitaristen. Brian de Bruyne speelde daarin, geloof ik. Dus er was dus connectie met Brian de Bruyne naar de toekomstige band toe? Dat begon al een klein beetje, ja. En wie zat daar nog in? Eentje van Paridaan nou, organisten. Dus ik zat al te loeren natuurlijk met ogen op steeltjes naar dat drumstel. Maar ja, er zat iemand anders achter, volgens mij Peter Paul Rozen. Ja, oké. De latere directeur. Van Sint-Eloy? Van Sint-Eloy. Maar goed, ik zag mijn kans gewoon om af en toe in de pauze aan Paridaan, die zat bij mij in de klas, die kon een klein beetje drum, dus daar gingen we achter in de kapel was dat, er stond een drumstelletje. En al een keer de begindingen. Ja, goed. En daar was ik vrij snel mee vertrokken, dus ik probeerde zo snel mogelijk klaar te zijn voor het moment dat Peter Paul zou stoppen. En ja, die zat een paar klassen boven me, dus ik moest niet zo lang wachten. Nou, en die was nog niet weg, of ik zat al op zijn krukje. En je ging ervoor. Ik kan hem ook nooit meer afgeven, natuurlijk. Dus dat is goed bevallen dan eigenlijk? Dat is heel goed bevallen. Zowel als bij het publiek, als bij jou dan natuurlijk. Was zo leuk. Ja. En verder ervaringen, want ik zie nu net een foto van het jongerenkoor. Wanneer ben je daar ongeveer mee begonnen? Want volgens mij is dat ook een aparte ervaring. Dat zou je aan Brian moeten vragen. Brian is helemaal van de jaartallen en de datums. Oh, maar het hoeft niet op de jaartallen exact ongeveer. Nou, ik denk dat ik een jaar of 15 was. Een jaar of 15, dan begon je een beetje met dat. En dan speel je in een kerk of zo? Of maar dat was de Sluisterrakkers, hè? Dat was een Sluisterrakkers. Dat is eerst zeg maar, het koor van Eloy. Wat verder geen naam had volgens mij. Maar dan ben ik eerst nog hier gevraagd in Oostburg bij Sint-Bavo school. In de kerk ook. Een jeugdkoortje. Ben ik daar gaan drummen. Dan vroegen ze me bij de Sluisterrakkers. Dan ben ik daarnaast ook bij de Sluisterrakkers gaan drummen. En dan kwam ik Brian tegen. Op zijn gitaar? Op zijn gitaar. Ja, en dan waren natuurlijk daar die chemie, die was goed. We konden het goed vinden met elkaar. En die Sluisterrakkers, dat hebben we jarenlang gedaan. Ja. Doe je dat nu nog, zoiets, met koren? Dan ben ik, in de periode van de Sluisterrakkers, ben ik ook gaan drummen in het jongerenkoor, destijds jongerenkoor Aardenburg. Dus inmiddels heet dat Koor Aardenburg, want de jongeren die zijn, die gaan studeren. Geëvolueerd. Ja, precies. En op een gegeven moment zitten er nog een paar tieners en de rest zijn volwassenen. Maar dat doe ik nog. Dat doe je nog altijd? Dat doe ik nog altijd. We hadden het daarnet over het drumstel. Wanneer was nu echt die eerste drumstel, je complete drumstel? Mijn eerste drumstel...
echt een drumstel? Ja, ik had eerst allemaal samengeraapte spulletjes natuurlijk. En mijn eerste drumstel kocht ik van Hans Koppens in Retrangement. Dat was de drummer waar Brian de Bruyne een band mee had. En die had een Kings drumstelletje. Ja, dat was toen al gedateerd. Dus dat kan wel eens, ik denk dat het begin jaren 60 is. En ik heb het nog. Je hebt diverse drumstellen tegenwoordig. Hoeveel drumstellen zou je op dit moment hebben, Carlo? Ik heb er net eentje verkocht. Dus ik heb er nog 4. Je hebt er nog 4? Ja. En ik zie dat er daar zo'n toeter bij ligt van een soort... ja, hoe moet ik dat zeggen? Nou, dat zeg je nou niet echt eerbiedig, om eerlijk te zeggen. Een toeter. Ja, maar het lijkt wel op iets van de Titanic of zo, joh. Ja, als je het zo op tafel zet, ik weet niet welke camera eraan staat. Ik denk daar, de camera. Kijk, zo. Maar dan lijkt het een beetje op zo'n scheepstoeter. Ja, en mensen scheepstoeter. Associëren het er ook vaak mee. Ah, Dat is een klein onderdeeltje van een staccato drumstel. Ja, er zit ook weer een verhaal aan vast. Ik ben wel geen verteller. Het wordt eigenlijk zo gemonteerd. Ik wil het toch wel zeggen. Ja, kijk. En dan... Ja, je hoort wel dat er ontiegelijk veel geluid in zit. Klopt. Kijk, als ik het nou naar jou hou, dan... Ja, dat is duidelijk. Ja, snap je? Ja, aandacht. Maar dat is een design drumstel van polyester. Dit is het kleinste trommeltje, maar die had dan van klein zo helemaal naar groot. De bassdrum, de basdrum op de grond, ja, die is helemaal ingedeukt. Daar mee opzetten om het een beetje apart te maken. En dat is eind jaren 60, begin jaren 70. Hoe lang heb je dit drumstel al? Dat heb ik al een tientallen jaren. Tientallen jaren? Ja. Ik kan het niet precies zeggen, maar ik denk toch wel meer dan 30 jaar. Volgens mij is dat best wel een hele bijzondere outfit als je daarmee op het podium bent. Hoe ben je daar eigenlijk zo op gekomen op dat soort drumstel? Want de meeste mensen kennen een drumstel eigenlijk alleen maar zo'n grote dikke trom, Klopt. een paar tomtoms. Klopt, ja. Ik had in de begintijd van Night Flyer, de rockband waar ik ook in speel, repeteerden we in Brugge. En daar stond zo'n drumstel in het lokaal, maar knalgeel. En ik dacht een keer op gedrumd. Ik dacht, dat is een lekker geluid. Maar ja, goed, die geld had ik niet en die deed ook niet weg. Dan ook in die periode daarvoor nog, had ik ook bij de Frietstal in Sluis zaten de turbo's. Ja. Heb je dat nog gekend, Ja. de turbo's? En die had zo'n drumstel in het wit. En ja, het moet een stuk daarvoor geweest zijn. Ik mocht, geloof ik, het café nog niet in, maar ik stond voor het raampje te kijken. Zo, de turbo's. En ik zag dat drumstel staan. Ik dacht, als ik daar ooit een keer aan kan komen. Dus met Night Flyer hadden we gespeeld in Aardenburg voor het schuurbal van het carnaval. En ik sta in de pauze met een beetje te praten met Johnny Groosman, een goede drummer uit IJsendijken. Die viel ook wel een keer in bij Night Flyer als ik een keer niet kon of werken of zo. Ik zeg, ik heb vroeger dus op een staccato gespeeld. Ik zeg, als ik daar ooit een keer aan kan komen, ik zeg, dan zou ik toch zo blij zijn. Die zegt, ik heb zo'n rot ding staan op zolder. Ik zeg, neem me niet kwalijk, zo'n rot ding. Ik zeg, wat bedoel je? Ja, die zegt, ik krijg hem er niet op of af. Die zegt, dat moet iedere keer door zo'n haartje moet dat naar beneden. En die zegt, ik vind er niks aan. Ik zeg, nou. En wij verdienden natuurlijk af en toe een keer een paar centen met Night Flyer. Ik zeg, ik geef er 1000 gulden voor. Zo blind. Nou ja. Zonder te zien. Zonder te zien. De passie was er. De passie was er. De verliefdheid was volledig. En die zegt, komt er morgenochtend maar om. Ik heb geen ogen dicht gedaan. Een hele nacht liggen denken van, strakjes mag ik erom. Dus ik ben meer een avondmens dan een ochtendmens, maar toen was ik er vroeg uit, hoor. En dan was het gewoon op naar IJsendijken. Naar IJsendijken, dat ding van zolder. En Niet geprobeerd, niks, niet gewoon en gelaaien mee.
En geloof je mee. Ja. En ik heb er ook geen tientje afgezeurd, dat is ook apart. Dus ik zeg, alsjeblieft, Hopla. hier is ze. En ik heb hem nog en ik ben er nog altijd zo blij mee. Oh, mooi. Echt heel blij mee, maar ik neem hem niet altijd mee hoor. Nee, je hebt dus nu eigenlijk meer dan 55 jaar carrière drummen. Ja. Je evolueert daarin. Heb je een bepaalde voorkeur voor drummers of zo? Of leg je daar niets op? Of doe je eigen ding? Geef je les? Dat zijn 2 vragen. Hè? Dat zijn 2 vragen. Ik zal eerst vraag 1 even. Ik wil je meer keuzevragen. Ja. Nou, de voorkeur voor bepaalde drummers is meer voornamelijk visueel. Ik vind persoonlijk dat, het is een rare uitspraak, maar muziek moet er goed uitzien. Hey, als je bijvoorbeeld Keith Moon in de tijd met de Who. Ja, ik vond het geweldig. Alles stond te rammelen en te doen. Het leven. Ja, het leven. Een goede sound tegenwoordig hebben ze allemaal. Hey, alles wordt door de geluidsmensen netjes gemaakt. De PA, zeg maar. Ja, en elektronische drum en de computers. En die maken er een heel mooi geluid van. Maar het moet er ook goed uitzien. Ja, verder inspiratie, ook luisteren, weet je, nummers als Dance with the Devil. Ja, dat klinkt gewoon lekker, dat rolt en dat doet en ja, dat probeer ik dan over te nemen. César Zuiderwijk. Ja, dat is wel een bekend naam, Golden Earring. Golden Earring, ja. Heb je daar ook nog anekdotes van misschien? Ik ben een keer naar, met 4 drummers, ik geloof dat Johnny er ook bij was. Met 4 drummers zijn we naar een workshop geweest in Goes. Van César Zuiderwijk. Van César Zuiderwijk. In de tijd nog met de boot mee natuurlijk. Hier naar Brasjes. En wij met z'n 4'tjes naar ingeschreven voor de workshop. Dus we zitten daar. En ja, die begon dat te drummen. Ja, dat was echt erg. Maar ik dacht van, Erg zo goed. Zo goed, zo goed. Ik dacht van, ja, hebben jullie nog vragen? Maar ik wist niet wat je moest vragen, want ik had het maar moeilijk. Je stond er rij van. Ja, verschrikkelijk. Met z'n 4 waren we echt stelletjes. En ineens schoot me wat te binnen. Ik dacht van, ja, op het eind van die drumsolo van Radar Love, weet je dat nog? Ja, ja. Die prachtige drumsolo. Het licht ging uit op het einde. Die sprong over zijn drumstel. En op het moment dat hij erboven hing, hing het licht aan. En hing hij zo boven. En dan hing hij zo boven dat drumstel, hup, en dan die landing. Ja. Dan zeg ik, meneer Zuiderwijk, ik durf het bijna niet te vragen, maar wil je dat nog een keer voordoen? Want dan kunnen we dat ook. Nou, dat had ik wel gevraagd. Die zegt, ik heb dat de laatste keer gedaan tijdens de tour door Amerika. En die zei, ik ga het niet doen, om je even teleur te stellen. Die zei, ik ga dat niet doen, maar die zegt, ik ga ook vertellen waarom. Ze zei, de laatste keer dat ik dat deed, dat was de laatste optreden van zijn tour. Die zegt, sprong ik over dat drumstel. Het licht was uit. Die zegt, dat was altijd, zat er iemand aan de knop om dat licht aan te doen, maar die vergat het licht aan te doen. Dus die vliegt boven dat drumstel, in de donker, klapt daar. Helemaal in de duisternis. Op het podium. En dan had hij zijn enkel ontiegelijk gebroken. Bijna versplinterd. Maar die had het toen verteld. Dat hij heel lang gerevalideerd had. En dat hij daarna last had met zijn bassdrum. Maar ja, daar konden wij niet veel van merken. Nee, dat was... En daarna op de boot zaten we dan natuurlijk met z'n handen. Een beetje van. Als ik thuis kom, steek ik de boel in brand. Maar ja. Dan met een halve handicap binnen, wist hij nog goed die bas. Ja, precies, dat bedoel ik. Om nog even verder te gaan over onze meer keuzevraag. Lesgeven, dat heb je ook nog gedaan, hè? Ja, lesgeven. Mijn kleinzoon, Savan, die krijgt ook drumles. En die is ook al lekker bezig. Gewoon eenvoudig, gewoon twee drumstellen tegenover elkaar. Dus zeg maar de Suzuki-methode.
dan ziet hij en voelt hij en hoort hij. Suzuki-methode is een soort spiegelmethode. Spiegelmethode. Nee, dus je legt niks uit en je had ook je had ook geen noten leren geven. Dus steek mijn linkerhand op, steek jij je rechterhand op. Ja, bijvoorbeeld. maar dat pak je vrij snel over. En die noten kan ik zelf niet lezen, dus dan is die Suzuki-methode wel goed. Maar dat gaat als een speer. Ik heb drummers gehad die binnen een half jaar in een band speelden. Zo? Ja, daar stond ik zelf van te kijken. Want dan waar ik zelf jaren over gedaan heb, kan je op een paar maanden kan je dat overdragen. Oké. Ja. Is er nog onlangs iemand geweest waarvan jij dat ook nog mee geprobeerd hebt? Ik heb Laurens de Graaf uit Schoondijken, die begeleid ik eigenlijk, want die heeft voor ogen om een hele goede drummer te worden. Echt, die had helemaal worden, zegt hij. Dat wordt onze volgende kandidaat dan eigenlijk. Dat wordt jullie volgende kandidaat. Ik nodig hem echt een keer uit, want die jongen die is echt goed. Ik vind hem echt goed. Ik had hem die vroeg of ik hem een drumsolo wou aanleren. Ik heb die van Encada da Vida van Iron Butterfly goed daar een interpretatie van aangeleerd. Dat manneke doet dat supergoed. Ik geloof dat hij 10, 11 jaar is. Oké. En vorige week heeft hij bij de Douw een of andere. Dat is een muziekgebeuren waar alle fanfares en harmonieën bij elkaar komen. En dan leren ze 's morgens een paar nummers in studeren. En dan 's middags voeren ze het op. En die hadden die drumsolo gespeeld. Maar daarna, waar hij is helemaal fervent fan van Kes, hebben ze een nummer van Kes gespeeld. En hij zat aan te drummen. En die had dat filmpje doorgestuurd. Ja, ik was Ik geloof super dat we er trots. filmmateriaal van hebben, hè? Ja? Ik heb die nog doorgestuurd, zeker? Ik geloof dat dat hier in de studio aanwezig is. Nou, misschien. Dus wel leuk om dat anders even aan de kijkers te laten Echt zien heel leuk. natuurlijk. Ja, daar was ik super trots op. Goed, hè? Ja, die is echt super, geweldig. Oh. En wat voor de tijdspan heeft die jongen dat geleerd? Ja, dat we specifiek hiermee bezig zijn geweest een maandje of 3. En dat was dus in die Suzuki-methode, daar heb je er gewoon recht tegenover gezeten en zo heb je die jongen dat dan effectief aangeleerd. Ja. Je hebt dat vanmiddag ook een keer gedaan in de studio, dus dat zit er waarschijnlijk nog gewoon goed in, hè? Die bewegingen. Ja. Ja. Nou, is er nog iets bijzonders wat je kwijt wil? Nou, niet direct. Ik zie hier allerlei attributen liggen, tamboerijn. Dat zijn allemaal attributen voor op de drumstel dan eigenlijk. Ja, ik heb ze hier maar een beetje gelegd voor opsmuk. Hele belangrijke dingen die ik soms vergeet en dan heb ik er last van als ik een optreden heb. Weet je, een handdoekje, oordopjes.
Voor Nou, het, ja, is toch heel erg belangrijk. Net als die jonge hasjes die drummen. Net als mijn kleinzoon. Dan zeg ik, jongens, of een koptelefoon op of oordopjes. Bescherm je oren, want... Nou, Carlo, Ja. ik vind het geweldig. Je draagt je passie heel mooi uit. Ik zie dat je ook bezig bent met de jeugd de passie over te brengen. Absoluut. Ja. Ik hoop dat er meer deze mensen deze passie, dat dus een band meer is dan alleen een gitarist en een zanger, maar ook een drummer eigenlijk. Ik hoop dat de kijkers daar ook geweldig vonden, dat ze daar ook de passie in vinden. We gaan nu ter afsluiting gewoon even kijken naar de drumsolo, hetzelfde als we daarnet hebben gezien, maar nu van Carlo. We danken de kijkers voor de aandacht en tot de volgende keer. Dank u wel.